En daarmee komen we bij de tweede studiogast. En dat is Benjamin Prins. Want de talentvolle leerlingen van Must Musicalopleiding zitten midden in hun repetitieperiode om in april 2025 de magische musical Charlie and the Chocolate Factory te presenteren in Theater Sneek. De 71 enthousiaste jongeren beloven dit magische verhaal over verbeeldingskracht, familie en hoop tot leven te brengen. En in de studio praat ik dus verder met Benjamin Prins uit Veenwouden, want hij had de haardrol te pakken en zal als Willy Wonka de meesten meenemen in de wondere wereld van chocolade en een magische reis door Wonka's wereld vol met verrassingen en verborgen lessen. Benjamin, wat mooi dat is toch even oorskoolkist in de studio, want dit is een drokke tijd, of net? Ja, dit is wel drok, ja, zeker. Ja. Maar heel leuk. Ja, dat denk ik echt. Want is het een dream die uitkomt voor jou? Een haardrol? Absoluut. Net alleen nog omdat het een haardrol is, maar ook omdat het een prachtige musical is. Charlie and the Chocolate Factory. Het is heel magisch. Het is heel er wist soms net westje in, maar er gebeurt heel vol. Het is een prachtige rol en een prachtig stik. Ja, en door zit je wakker rustig, zal liek het in de studio, maar juster hij hem de première hoorn. Hoe gie dat? De première gie goed. De kop is raar. Dus het wie heel goed. Ik ben heel tevreden met hoe het gie. Iedereen. En we hebben heel veel zin in de volgende shows. Ja, want die jaren dan soms ook wel eens, althans de repetities voor de première, dat dan net helemaal goed gaat, dan denk dan zei je vaak van, oh yes, dit gaat net zo goed, dus dan gaat de première heel goed. Wie dat bij je, Maxa? Nou, nee, want de repetities voor de première gingen eigenlijk heel goed. Maar de première zelf ging ook heel goed, dus dat kan net beter. Nou, dat is heel mooi. Nou, gelukkig, dat is heel mooi om te jaren. Want deze haardrol, doe best Willy Wonka. Hoe is dat om te doen? En hoe hast hij daarop inleven kind, voorbereiden kind? Ja, het is een geweldige rol om te spelen. Omdat het Willy Wonka is heel... Hij liet heel veel verschillende kanten van hemzelf zien. Hij is in de loop dat ze de fabriek ingaan en dat er iedereen meeneemt. Dan is er eigenlijk soms ook wel wat gek. En want hij had alles al uitgepland en hij weet alles hoe het gebeuren gaat. En aan het eind dan liet er een hele kwetsbare kant van hemzelf zien. Want dan had er natuurlijk Charlie, die is dan oer. En dan weet er zeker, ja, dit is degene, zij moet de fabriek oernemen. En dan liet er een hele kwetsbare kant van hemzelf zien. Omdat er dan de fabriek oerjouwt. Ja, dus Han jouwt on Charlie inderdaad. Ja. En de voorbereiding van dit, hast de film-action, want ja, dat is natuurlijk een hele beroemde film. Ja, zeker. Ja, ik had de films en ik ga op YouTube weer filmpjes opzocht van de Broadway-versie en van de Londen-versie. Maar ja, iedereen doet natuurlijk heel verschillend. Dus ik had wel een paar dingetjes dat ik dacht, ja, dat is leuk, dat past erbij. Maar ik ga heel veel zelf invulling onder rol doen. Hoe ik hem speel je woorden. Ja, en had een regisseur ook een hele grote invloed dan op het spelen? Ja, zeker. De regisseur Irene Martin die had natuurlijk een goed beeld van hoe ze wil dat de musical eruit shot. En daar castte dan ook de meeste voorbeeld van zij denkt dat hij de rol goed te vullen kunnen. En zij houdt dan zeker woordgieronwijzingen. Maar het is bij mijzelf ook heel veel aan voegen. Dus het is een hele fijne wisselwerking eigenlijk. Ja, dan kiest eigenlijk wel zeggen van, nou ik had dit, ga ik mezelf eigen maken of vind ik echt dat het bij past. Dan zei het zo'n regisseuse echt van, nou, dat vind ik hartstikke mooi. Die eigen input die je hem erin zette. Hem net natuurlijk al in. Daar ben, nou, zat ik lezen, Jin 20 meesken die het mij toch? Jin 20 leerlingen, ja. Volle, hè? Ja, dat ben echt heel volle. Hoe hoor je dat als regisseur een beetje in goede baan? Ja, dat is heel knap. Ja. Dat vind ik zelf ook heel knap. Maar het is denk ik omdat we willen het alle Jin 20 heel graag. Ja. Dus het is iets wat we alle heel graag doen. Dus dan gaat dat ook makkelijker, denk ik. Ja, en had zo'n groep ook een positieve invloed op die en op de oren? Ja, zeker. Iedereen is heel positief op elkaar en we steunen elkaar enorm. En we zijn alle heel blij voor elkaar. En ze zijn hele fijne tegenspelers, ook. Oh, dat is wel heel goed om te zien. En dat just dan denk ik echt weer waarom. Hoe je met spelen, dat had natuurlijk ook de wisselwerking met het publiek. Ja, want is het echt, je speel je het,
Ga je met een wisselwerking met het publiek? Dat het dan met het publiek praten? Of is het echt de voorstelling? Nee, we hebben geen contact met het publiek, zeg maar. We praten net met het publiek. Maar we sjuggen soms wel even het publiek in. Ja. Maar het is, we hebben geen contact met het publiek. Nee. Ik zou je nog heel veel meer hoor willen, maar de tijd is helaas op. Als mensen nog een kaartje keerpje willen, kunnen ze dat nog doen? Dat kan nog voor de 20ste en de 21ste. En waar moet ze dan op zien? Theatersneek.nl. Theatersneek.nl. Benjamin Prins, hartstikke bedankt voor dit gesprek. Heel veel succes voor de komende voorstellingen. Dankjewel. En ik weet het haast wel zeker. Wij komen daar nog volle vaker in. Ik hoop het. Dankjewel.